zijn blij dat het niet meer regent. We zijn gewend dat het op deze dag regent, maar vandaag zullen wij hopelijk geen regen meer krijgen. Jullie zien Regine Baks. Zij zal vandaag optreden als tolk gebarentaal. Dat betekent dus dat ook mensen die minder goed horen ook het gebeuren kunnen volgen. Mijn naam is Rubin Severina en zoals u al heeft gemerkt, zal ik dus deze avond leiden. Ik heet welkom aan u allen, in het bijzonder aan de Antilliaanse minister, gevolmachtigde minister Marcel van der Planck en aan de Amsterdamse wethouder Freek Ossel, die beide hiervoor staan. Vandaag is het 20 augustus. Vandaag staan we hier om een moord te herdenken. Een afschuwelijke gebeurtenis. De vraag is, wat is er gebeurd? Ik wil u even terugnemen naar 1983. En dat doen we zo. Afgelopen zaterdagavond vierden 4 vrienden de verjaardag van een van hen. Jongens van 14 en 15 jaar. Kort na middernacht gingen ze de binnenstad in. In de Damstraat wilden ze een colaatje drinken in een shawarmazaak. Daar was ook een groep skinheads. Die begonnen op straat Kerwin te pesten omdat hij zwart was. Tijdens de ruzie kwam een van de skinheads naar buiten en zei tegen Kerwin: "Ik steek je overhoop." Hij trok een mes en stak. De 4 jongens, Kerwin met een diepe wond in de buik, zetten het op een lopen. Kerwin roept de hulp van een taxichauffeur in, maar die wil er niets mee te maken hebben. Later wordt hij per ambulance naar het Onze Lieve Vrouwen gasthuis vervoerd. En een paar uur later is hij dood. Maandag wordt de dader gearresteerd. Een jongen van 16 jaar. Volgens de politie had hij Kerwin neergestoken omdat hij vies naar hem had gekeken. Zulke afschuwelijke gebeurtenissen leveren meestal maar een klein berichtje op in de krant. De 3 vrienden van Kerwin, met wie hij op stap was, Erik, 15, Archie, 15 en Raymond, 13, zijn naar het Parool gestapt. Zij wilden het hele verhaal vertellen. Om 2 redenen. Zij wilden laten zien waartoe racisme en discriminatie kan leiden. En ze hopen dat de skinheads die erbij waren een beetje gaan nadenken over wat ze aan het doen zijn. Dit was Regine Baks. Zij las voor uit het Parool van 25 augustus 1983. Het verhaal gaat over een moord, een dader. En het verhaal gaat ook over 3 vrienden. Jongens van 13 en 15 jaar die 1 doel hadden op dat moment. Dat is hun verhaal vertellen. Opdat wij nooit vergeten waar racisme en discriminatie toe kunnen leiden. Overigens luidde de kop van het artikel waaraan dit stukje ontleend is: Kerwin moest dood omdat hij zwart was.